Oké, en u ziet ze al waarschijnlijk binnenkomen. De Rijnmond Band uit Schiedam. Sinds 1929 bestaat deze club al. En eerst onder de naam De Harmonie. Maar nu sinds 1966 is dit de Rijnmond Band. Ja, en ik zou bijna zeggen, wie kent ze niet, hè? Mooie Engels gestijlde uniformen. Maar wat ik eigenlijk het bijzondere aan de Rijnmond Band vind, is wel de innovatie. Het bijzondere, de bijzondere shows die zij de afgelopen jaren hebben gedaan. De Rijnmond Band is natuurlijk vaak te vinden in het buitenland. Street parades, taptoes in binnen- en buitenland. En ook hier op het WMC, volgens mij zijn ze er iedere keer bij. Onder leiding van Damien Kwekel gaan we zo naar ze kijken. U ziet dat de pit en wat props al het veld opgaan. En we horen ze. Heel veel plezier met de Rijnmond Band uit Schiedam. Dames en heren, voor u staat klaar de Rijnmond Band uit Schiedam. Het is tijd om de vlag te veroveren. U bent zometeen getuige van een strijdlustig verhaal vol passie, moed en kracht. Beide teams staan klaar om de vlag te hijsen. Ze zijn bereid alles te geven om de strijd te winnen vanavond. Welk team zal winnen? Maar is winnen wel zo belangrijk eigenlijk? Met tambourmaître Damien Kwekel is de Rijnmond Band Schiedam klaar voor de strijd en presenteert Capture the Flag. You may take the field for competition. We'll be right back.
Een prachtig applaus voor de Rijnmond Band uit Schiedam. En ik denk ook dat ze een fantastische show hebben neergezet. Een show die ook echt bij hun past. Een heerlijk gevecht om de vlag. En met een hoge energie hebben ze dat, of zijn ze dat gevecht aangegaan. Gifford, it was a very nice show. With a lot of energy. Yeah. And I liked it very much. Yeah. So this neat capture the flag story. The red versus the blue, and it was kind of neat how they snuck some people in there to, you know, to kind of get close to it. I got a big kick out of the fact those white little props that they kept moving around and repositioning in different ways, which was very clever. But then, unbeknownst to the audience, you know, two-thirds of the way into the show, those white props end up being percussion instruments. And it's actually cajones, which come from, you know, Africa. It's a very cool idea. They utilize the hand drumming in a real neat entertainment way. Some neat variety in the overall storytelling aspect. So yeah, it's a great way, you know, after the dinner break, kind of kicking things right back off. Yeah. Ja, we hebben er ook hier zeker van genoten. En zoals ik al zei, een enorme energie en strijdlust. Heel erg fijn om naar te kijken.